gaat echt niet lang meer goed. Kom, kat omrijden. Doe die kat om doen. Kom, lopen, lopen, lopen. Slapen, ja. Heel weinig. Het groene gedeelte zit er nu op. Dit betekent dat we nu dus officieel militair zijn. We hebben onze baret behaald na het eindbivak en de eindoefening afgelopen week. Dus mooi moment, eerste mijlpaal is bereikt. Na de komende 3 weken moeten we weer op de kazerne zijn en gaan we verder in het blauw. De plunjezak is al ingeladen. Dus dat betekent dat we weer onderweg naar Apeldoorn gaan. We gaan morgen beginnen in het blauw, woensdag kleedag bij het KPU. Dit is toch wel waar je allemaal voor hebt gedaan. Hoi, mijn naam is Kaylee, 20 jaar oud en ik kom uit Zevenaar. Ik heb hiervoor de HTV-opleiding gedaan en ook afgerond. En ik heb een stage bij de politie. Een nieuw gezicht voor jullie, ik heb niet de AMO gedraaid. Daarin heb ik niet gevlogd, maar ik zou de hele blauwe periode gaan vloggen. We hebben gisteren ook onder andere te horen gekregen hoe de komende periode eruit zal zien. Dit is door middel van een casus aan het begin van een lesblok. In deze casus word je eigenlijk blind ingegooid. Je moet dan, zonder dat je iets weet, gaan handelen. En hierna ga je kijken van, hey, wat moet ik allemaal weten, wat moet ik allemaal gaan leren om deze casus op het eind goed af te ronden. Dus dat betekent dat je het eind van het lesblok die casus opnieuw gaat doen. Als het goed is, weet je dan alle informatie en word je zo ook in de praktijk getoetst op de stof die je hebt geleerd. Dit is mijn kast. Alle groene spullen die zijn eruit. Die heb ik allemaal in deze plunjezak gedaan. En nu ben ik bezig met het inruimen van alle blauwe spullen. Ik heb hier voor me de koppel al helemaal klaargemaakt. Hier heb je voor het sleuteltje van de handboeien. Hier heb je de patroonhouder, de handboeienhouder, handschoenen eraan, de houder voor de Glock en hier de houder voor de pepperspray. De dienst zitten we erop van vandaag. Wat hebben we vandaag gedaan? Nou, we zijn vanochtend gestart met BPS. Dat gaat over het systeem waarin je je aangiftes doet, je PV's, procesverbalen en waarin je al je gegevens zet over wat je bijvoorbeeld bij een melding hebt meegemaakt. We hebben vandaag voor het eerst geleerd hoe we daarmee moeten werken. Maar op zich ging dat goed en nu gaan we steeds elke week een stapje hoger. Dus we gaan steeds wat langere procesverbaal maken. Wij zijn bezig met de patrouille. We gaan over de kazerne heen en we wachten op een melding, zodat wij op die melding af kunnen gaan. Er is een melding binnengekomen dat zich daar een verdachte zal ophouden. Okay. Overal, wat neem je mee naar de volgende keer? Communicatie, ja. Communicatie. Afstand en dwangmiddelen. Ja. Bevoegdheden kennen. Bevoegdheden. Volgende week vrijdag hebben we toets van ambtsinstructie. Ook de politie moet dit elk jaar doen en dat is eigenlijk de toets die je elk jaar opnieuw moet doen om operationeel te blijven. Vandaag is de dag. We worden vandaag gepepperd. Ja, kom op! En ik heb alles gehaald, dus dat betekent dat ik vandaag mijn eerste strepen krijg op mijn schouder.